Mira ouderen han het hart van ihre Kinder verloren. Aber wollten nicht, wann er passiert ist, oder woran das wichtig ist, ihre Horten zu haben, und wo die doch kurz weiten, wenn die ihre Horten hast. Pastor Erwin Cornelsen redet und woran das wichtig ist, zum der Hort haben, und wo die kurz der Hort haben, und wo die kurz weiten, wenn die der Hort hast. Willkommen zu dieser Klos. Hast du das Hort von deinen Kindern? So in de Feierklaus, da rede ich groß von, was meine ich, wenn ich sage, hast du die Kinder gehört? Was meine ich damit? Und so, wie ein paar Dinge, die ich ganz mit Anfang abzunehmen. Und nachher denke ich, was ich wohl von sagen, wenn ein Kind sich immer will verstärken von die. Und der will nicht so gut, nicht wirklich mit die taub sein. Der will lieber allein sein, vielleicht lieber in einer Stubstuhl sein, oder der will lieber selbst allein sein. Das ist ein Teken, dass hoort niet de ouderen even gegeven heeft. En zo, dat is ik we maar een beetje verpassen. En zo, in 22 van de reden van, wat hebben we dat weten als we dingen gehoord hebben? Wat hebben we dat weten? Wel, als een vrouw wordt, wie ons alle zullen vragen, dan wil die dingen zijn. En mijn vader, als hij stierf, we tegen de weg voor hij stierf, hij in het hospital, hij ganz krank geworden. En dan heb ik ook van dit thema even gereed en dan hier hij dat. En dan vraagt hij, wat meest je daarmee? En dan denk ik hem explainen wat ik meen met dat de oude iedereen moet de dingen gehoord hadden. En wat hij met mij deed, dan zegt hij, heb ik mijn dingen gehoord? Dan zeg ik, wel, wat je met de vrouw? En hij wil ganz bad, hij wil ganz krank. En dan vangt hij die dingen op en vraagt hij, heb ik die gehoord? En dat is minder vreemde vrouw tot vrouw. Dus wat zo'n mens krijgt zij, right? En dan eerst vrouw wat ze willen hebben, wat zijn, wat meest je dan met? En dan zeg ik dan, als dat worden vrouwen, dan doe je best een beetje erklären wat er dan met meest. En zo je found de dingen op, en wie willen alle, het jongste kind weer vielleicht, wat zeg je wat, 30 jaar oud? Dat is het jongste kind. En zo dan wat van alle dingen zijn, dat is het goede ding man in als vrouw, wanneer die zeer klein zijn, vielleicht 5 jaar oud oder jünger, dann kannst du nicht davon erklären, aber dann danach fängst du dann zu denken, in die Frau, würde doch mal ist. Dus wenn wir dat Kinder hat verlieren dann, dat kommt eure Leute eruit. En wie jevens hat alle nog somebody. Wie dan hat alle nog wem geven. En dat bedoelt denken dat we willen dat nog onze ouderen hoort. We willen ons onze ouderen geven. Dus dat is het enige ding wat een gescherretje schakt heeft, nog in leven. We waren mal wonen in een land in Bolivia. En daar waren een paar lieden die hadden meerdere dingen. En ik ben een jugendleider te die tijd. En dan schaffe ik met de jugend. En dan komen die lieden jongens naar ons en willen vertalen, willen zich iets scheiden. Dan wordt de vader dat aan en zegt de vader, du hast geen moment vrij met mijn jongens te reden. Die kunnen mee komen reden. Die hast stil te zijn. Hij wil me even afzeggen. Hij wil me sogar afzeggen, de jugendleider zijn. Hij zegt, mijn jongens moeten een beetje meekomen, niet naar die hast nichts te zeggen. Dan zeg ik de hem, maar die komen een dag naar mij. En dan zeg ik, weet, maar die worden niet meer. Die hebben niet meer vrijheid. En dan heb ik veel die dag later, die man, die had de dingen uit de hoort ganz verloren. En dan wil hij met geweld den maken met am reden. Dat schafft niemand. Heeft niemand geschaft. Schafft hij de gewaagd van God sogar. En leefde ganz weltlich. Ze wist zich niet meer ervoor. En dan moeten we aan denken, wanneer we onze dingen niet kennen dat hoort houden. En dat hoort verleren dan. Dat wordt twee breken. Dat die mensen twee breken. Dat we daar niet toch hoort doen. Want ik als een vader, ik zou zien wat er zeer gleich ordning te hebben, zeer gleich krijg zo alles te hebben, en die dingen niet horen willen, dan doe ik gleich met geweld. Dat is wat vele mensen doen, dan doen ze met geweld. Dan doen ze zeggen dat, du moet me horen. Du moet me horen. Niet dat du kost, dat du willen zo niet mensen hebben dat du was, du moet. En de minuut, zo die met dingen schaffen doen dat de mat aanschorchen, dan dreigt het schwaar.
Dat redt voor. Das man in Tennessee, wat die kleine hondje hadden. Die man die zei beter worden im Krieg. En die vertrouwt geen mensen meer. Aber wie als Mensch, wie moeten we connection hebben met someone, met somebody, met wem moeten we connection hebben. En das man gaf zijn hart naar de kleine hond. So die kleine hond, wie hebben zien geschaut, wie een zeer dalle man, wie allemaal zeer bezig wat er aankwam, maar de kleine hondje weet zich ganz sicher. Dat sehen we zoveel dat die kleine hondje dat hij fijn behandelen. Want ik zeer beter weer. En zo dan moeten we aan denken, wie dan als hart no mensen, no 10 jaar, maken ze gewoon aan denken. Ik ken een jong, die had ik niet zeer goed, die meinte van hem thuis. Hij kwam niet zeer goed voor met een vader. En nu deed hij, want aan slagen, aan het schwooien, dan ging hij uit. En dan ging hij naar zijn piet. Hij had een piet buiten hing am stal. Je kan met dat piet vertalen, vielleicht piet reden, met dat piet tijd sparen op. Dan kwam het een dag dat de vader het piet verkauft, ganz onverhast. Hij had het al gewist. En dan weer hij zo moedeloos. Dus de piet is zijn vriend, niet de ouder, de piet is zijn vriend. Nu had hij zijn vriend verkauft. En nu ging deze jongen zeer, zeer slecht. Maar de vader wist van niks aan. De vader had niemand gewist dat de jongen met de piet zo een eind weer. En zo nu had hij het verkauft, kunnen ze maar doen. Later wordt het aan wat er passiert is. Het probleem weer niet dat hij een piet als een vriend had. Het probleem weer dat hij niet met zijn vader nood weer. En zo nadat de vader zich am kamer, hij wilde een gemeenschap opbouwen met dat jong. Hij heeft er veel met geschaft. Wanneer we een verbinding hebben am hart, met onze kinderen, dat is zeer veel sterker als een klapperele ha. Ik ken some jongens, als de jonger waren, dan, wanneer we met den top waren, die worden vielleicht een venster 2 kilo. Wanneer het een antwoord. Want we gingen rechts kunnen doen, wordt de venster 2 kilo. En de andere deden niet. En die wat er niet deden, weer zijn wat een rechte vrucht van voeder houden. Niet de grillen deden, maar ze willen voeder niet aansmeren. Ze willen voeder niet weidoen. Die deden niet. Als ik ging weer eenmaal een jong, die wil graag zo smeken leren. So hij gaf me een sigaret en hij stakte hem aan en zo legde hem smeken. En ik kon niet opholen, ik kon bloos niet. Dus ik wist, ik zag mijn ouderen, die wilden zo moedeloos worden, die wilden zo betrieb zijn, maar ik would smeken. En ik kon niet een sigaret daar smeken. De jongens gaan mij deden. Maar ik kon niet. So dat is sterk als een lijf is, wanneer een lijf in hem heeft, dat is veel sterk als één regel wat ik kan opmaken. En bij veel meer van wie mannen, bijzondere mannen, vielleicht vroeger ook, wanneer we aan zingen niet controle kennen en ik kan in je chat wat beleren, dus we waren dan waar we brukken geweld. En wanneer de mensen geweld brukken, dan redt het waren af. En zo, vele mamas en papa's, die kinderen harten verloren en weten dat niet. En wij weten dat niet weten, dan is het ook schaf met wat top brengen. Dan blijft het zo. Eigenlijk wat er zeer schwer is van een kind, nog aan God te denken en een leven te volgen met God als den schwer. Want er niemand in het leven was met de ouderen. Besonders met een vader. So dat is het. Het wichtig is dat we als vader met onze kinderen, onze jongens, onze meisjes een leefverbindenis hebben. Dat hij toevertrouwen heeft aan ons. Dat hij ons vertrouwen. Dus als we ons niet vertrouwen, waar wordt God nog een vertrouwen? Ik had wel lang terug een persoon in mijn office. En deze persoon zei dat, vertrouw mijn vader niet. En ik dacht, man, want de vader dat wist. Wanneer je met de vader of een reden deed, dan zei hij, dat is niet zo. Ik zie niet in mijn staat. Dan zei ik, wat bij dat kind is te staat. De maatschappij wordt het kind dat jaagt. En verder andere kost. Maar het kind had de respect voor de regels verloren. Zo mensen die bezoeken zich. Wenn ze zich niet weten aan het leven.
En wat meest rein armen heeft er met de gemeente met de vader. Weil ze daar niet met weten, dan redt het af. En hij denkt wat ik mal leren deed, jaren terug, dat we een mens deed, wat hij deed van de oorzaak. Wou ik leven daar, wou ik me afvieren daar, wou een kind leven dat ik afvieren deed, dat is een oorzaak waarom ze deed als hij deed. So we kunnen ook zeggen dat jeder pastor, jeder leider, jeder schouwlehrer, wat die dingen niet er ziet heeft, of niet er hoort heeft, die hebben een zware tijd. We zijn in het taal zeer weinig. Ik wil maar in de school komen tegen. Dan weer er maar zo'n problemen met zo'n leerders in de dingen. En ik word aan dat wanneer de leraar die dingen niet er ziet houdt, of zien ziet houdt, kunnen zij weinig aanvangen. We kennen dat ik kan gewoon vrede maken in de klas. Dat moet de leraar zelf doen. En mijn leraar doen niet met wist, of een idee had wou, of hij had die dingen vielleicht veroordeeld, dan wird het zeer leicht merken dat het niet schaffen wordt. En zo, wanneer we als ouderen vangen met geweld dingen te doen, dat schaffen we niet. Dat is een leraar waar ik nu eens aan denk, die had ook de dingen er hart verloren. En er waren veel problemen in de klas. En dan die veel reilen maken. Allemaal maar reilen maken. Want die dingen hier niet schijnt weer maken naar één rail. Hadden veel reilen gemaakt. En je meer reilen is leraar gemaakt had, je zwanger voert. Je zwanger schaft het. En maar hij had het lijf kunnen met die gemeenschap hebben, dat we sogar het reilen maken. Maar ze had niet. En ze brachten het zeer veel reilen. En eigenlijk kunnen we zeggen, wanneer ik gewoon met mijn familie omgaan met mijn hart, steht met mijn kop. Dat is eigenlijk van de zaken. Wanneer ik gewoon met mijn hart entgeven, en den hart nemen, steht bloos am kop en denken, wat ik zei wel, wat ik zei wel, wat ik dingen mogen horen en zo wieder. En nummer 3 weer, waarom is het wichtig dat we dingen in het hart hebben? Dus we geven ons hart alle no wem, or no something, or no tier, whatever is. We als mensen, we zijn gemaakt als hart wem te geven. Als Adam en Eva geboren werden, en die dan met God gemeend hadden, hadden God gegeven. Die werden ganz eind. Dat we niets trashen. Die werden ganz eind. Alle dagen kwam God met een reden. Ze gruwden zich niet, het ging schijn. Dat werden eind. We hadden zich is verzinnig. Werden ze voets angst. En die gruwden zich, verstoken zich. Dat is eigenlijk wie mensen van ons zijn. Wanneer ik wat gedaan heb, wat ik leef dat het niet reis was, of ik heb wat naar wem gedaan wat niet reis was, ik heb vielleicht afgered van wem, oder ik heb hem beschuldigd wat niet zo weer, dan vind ik me blij in eeuwen. Dan wordt het langzaam touw. Dan zit het opkomen dat wordt het touw. En dan moeten we allemaal schauen dat we aan denken dat wanneer ik denk mensen behandelen dat het niet opleft te mij, dan gaat het touw. En zoveel doen de mensen, ik heb veel dit hier te zeggen dat mijn dingen die gaan iets harder doen vreemden, niet nur ons. Dus het is leichter doen vreemden. En wanneer er niet een gemeenschap is tussen ons en de dingen, dan gaan de zes vergaan. Dus wil ik ook nog met uitscheren en zo wieder. We breken alle ween wie we ons gaan te uitscheren. En zo dingen breken dat ook. En we zijn alle zo'n mensen wat er eenmaal breken, veelmaal breken, een kind breken, zeer veelmaal. En wanneer ik weer een mama zei, ik nu eens ik op een airport, dan zei ik aan een mama, die had een dochter, die dacht wie vielleicht 18 jaar oud, vielleicht 20 jaar oud. En die ging op van gang, hadden hield ik de hang, en die ging op van gang. En ik dacht zo, die twee hebben wat. Die zijn tupje vlakte am hart. Dat is niet best wat ze opmaken dan. En ze zijn ganz tupje vlakte am hart. En ik dacht zo, man, dat is smak. Deze mama en haar dochter. En zo, wanneer de oude kinderen het hart houden van een kind, dan zijn ze zo wijd voorop. Als man zegt wat dat neemt. En wanneer we dat hart verleren dan, dat is goed terug te krijgen, man. Wat jij terug te krijgen, ik wilde nog mijn laatste thema nog van haar hebben. Wat jij dat hart terug krijgen. Wanneer een gemeenschap tussen de ouderen en de kinderen gezond is, dan hadden een respect voor de anderen. Dan doen je niet verzekerd om anderen weit te doen, dan verzekerd om anderen te je vallen te leven. Dat is een respect wat daar veel
zwaan dat er veel dieren is, er veel meer weet als kunnen we zeggen, als één regel wat we kunnen maken. Dus wenn ich hart verliere, dann teilt meine Stimme sehr wenig. Da kann ich wenig sagen. Und was ich sage, teilt sehr wenig. So Kinder, die tragen de oudere tragen die Kinder ab, ganz von jong an. En so die leven met dit hoop, die wijzen in lijf, die wijzen in wat lijf is. Dat is het beste steed waar de Kinder worden leren, de eerste steed waar de Kinder worden leren wat lijf really is. En zo, want dat van de ouderen niet kunnen leren wat lijf is, wil we nog van God leren. We hebben veel arbeid gehad in de tijd. En wanneer je veel trouble had en maken zo arbeid in je schaaf, dan word ik iedereen gaan vragen, vertel me maar van die gemeenschap met die voeder. Dat is ik allemaal ben gaan. En ik heb vele gevraagd. En dan wie niet einer, wat hij zei, hij had een zeer fijne gemeenschap gehad met zijn voeder. En somehow der in leven weet bis alle bij afgegaan. Hij wist niet wel, maar wie alle bij afgegaan, wie meest 100%. Want dat je schaafsverlag schaffen deed, vielleicht wie die zeiden aan, oder die weer dit leer, oder die dingen hingen rechts. Dat zei rein allemaal, want hij met een voeder niet gemeenschap had gehad. Niet fijn geschaft had met een voeder. En dan heb ik me hier maar gevraagd, waar is dat gemeenschap zo wichtig? Dus we de voeder aanchecken, zodat we God nog aanchecken. Zodat we een baas nog aanchecken. Maar niemand leert zich uittussen aan een ander. Niemand leert zich te vertrouwen. Dat is zeer zwaar nog te leren. Want je wordt met nalezen van mensen die in gevangenis zijn. Door in gevangenis had 1000 mannen in gevangenis. En ze dan vragen, hoeveel van jullie hebben je mama of je papa een kort geschakt op Weihnachten? En dat weer een mes rein China wat een voeder een kort geschakt hadden. Mes alle hadden mama. Dat zijn bloos nog waar, dat kent er aan dat de voeder de kinderen hadden verleren dan, dat als de mamas. En dan moeten we allemaal aan denken. Wanneer ik hoort zie als een voeder, dat tolt weer verder. Wanneer mijn kinderen dat tolen maar, dat komt zij die. En die worden leven leden aan je. Nu weet ik naar Schloss maken met een andere geschichte. Er weer een man die kwam naar mij. Die weer met Allah, dat man. En hij zei zich weer met Jenk. En hij zei dus dat. Jede entscheiding wat ik maak in mijn leven, heb ik angst wat mijn voeder denken wordt. En hij weer mijn Allah. Jede entscheiding wat ik maak, heb ik angst van mijn voeder. Dan vraag ik waarom. Dan zegt hij, mijn voeder heeft een broeder. En die broeder die niks is, dat zijn voeder wil hebben. Hij zegt, die broeder heeft niemand kunt de lieden. Die broeder deed afhaken. Hij deed zeggen, met hem, dat is niet mijn zaak, met dem weet ik niet wat te doen hebben. Had je zijn wat je voeder met zijn broeder had je geschaft. Hij zegt, ik zie angst voor mijn voeder, wat mij ook zijn, dat zijn broeder heeft. Dan vroeg ik hem, ik zei, wist je gleich allemaal te bereden met je voeder? Dan zegt hij, ik weet niet wel. Ik weet niet wel. Dan vroeg ik hem, wanneer ik dat wil afleiden, en ik kan die voeder te bereden, maar ik moet kunnen bereden, dat hij wordt wel top komen in dit dergereden. Hoe staat dat dan? Dan weer een stukje stil en zei, wanneer mijn voeder waarlijk is, dan zie ik ook waarlijk. Ze zeer veel meer zijn de dingen waarlijk. Maar die weten niet wel en dan loopt het toch. Maar zeer veel meer de dingen zijn waarlijk niet aan te rekenen, want ze alle zijn. Dan denk ik met het voeder reden en vraag ik hem, hoe die wel zijn om naar die zin te horen. Die moet ganz uit horen, waarom ik denk. Dan zegt hij fiets, nou, maar er zijn nog 2 zijden. Ik zei, toen is alle andere man, in dit geval kost die nog zijn. Dus dat is bloos horen. Dan zeg ik, nou, joh, maar, dan zeg ik, nou, dat kost je niet zijn. Die kost bloos horen. Dus wanneer du dat was maken en du dat was hem uitbeteren, dan heb ik niks geholpen. Ik zei, du moet eenmaal uithoren. En dan wat hij zei wordt. En dan als hij die beschuldigd wordt, dan denk je, du moet hem uithoren. Dan zei hij, oké, dat wordt verzekerd. Hij zei van, wanneer ik hem helpen wil stil te zijn, en niet de maand te reden, dan wordt het kunnen doen. Oké? Je trekt naar het jong zei, dat hij die voor dat waarlijk. En dan komen we top. Dan reed is jong.
En hij scheldt zich uit. Hij zei wat je gaan had. En ik wist dat hij something maakte wat hij vroeger niet stemmen deed. Maar hij had hem ganz touw. Hij zei niks. En de jongen reed en rood. En als het vorig weer dan zei ik hem voor dat, hast du nog wat bij te zeggen? En dan zei hij aan met jink. Dan zei hij, wat ga je doen gehad? Hij zei, wat hij zich er schwer hem eingevuld had met alles top. En wel aan weer behandeld worden en dacht dat, hij zei, ze veld aan mijn aardje gehoord, daar hebben ze dan behandeld, nu hadden andere mensen ook zo behandeld. Dat kan hij niet zijn. So dan kan je mij toch van op te beuren. Maar dat we een oude man, ganz oude man. So we kunnen allemaal zijn, we kunnen allemaal nog wat ding traag maken. Niks zo gelijk dat, wat mijn jongens nu ouder en mijn dochters nu ouder, dat hebben we niet. Zolang ze lezen, zolang ze het oren hebben, kan je dingen beter maken. Oké, met dit wil ik Schluss maken. Zie je in de nächste Lekzion.